Jalula último, de 13 de julho de 2026, programa de futebol a iniciar na veld de Elion Flores para desenvolver de talento de jovem local para treinar na Holanda. Representante de ADO Den Haag, coach Leroy van Dongen, Anything is Possible, e Terence de Jong de Indepon, ta guia e apoiar o projeto aqui para ganhar mais sobre o talento para a Holanda. Hoy nós está na Elion Flores com programa hobby bonita para nós jovens caminho da ADO Den Haag te diretamente para ajudar nos jovens a develop e também algum treinador e coaches de ADO Den Haag te para wak nos muito nang, ajuda nos muito nang e também wak se tem possibilidade para nang para o futuro. Tá dos treinador, scout, coach de ADO Den Haag, que está bem presente agora aqui, que está laborar na Holanda, que é bem especialmente para ajudar esse man que nós jovens e em the bond, nosso governo e também diferentes sponsors ajuda a ser aqui possível, caminho com bastante jovem por participar esse man aqui na Elion Flores. El último lugar, inteiro esse man aqui, de nuevo Orimeinte, Teco Jesus Sor, ele termina Jaweb Sawo e programa bonita, programa caminha nos jovens por develop. Me que bisa, que já acaba, nós temos local, muito talentoso local de fam Bernabela, que está parte de ADO Den Haag na Holanda e vamos esperar que pronto também, mas nós muito não lo llega. Meu nome é Guilherme Leona. Eu estou vivendo na Holanda atualmente, eu estou trabalhando para ADO Den Haag como scout e team manager. Antes de Bernabela, eu estou com nosso scout 2 anos passados aqui na Bonaire. Então, esta é a nossa success story. Eu estou agora aqui na Holanda, em UG6, agora vai UG7. A ideia aqui é começar, bom, entre um amigo de Jermaine Winster, Leroy van Dongen também. Nós temos a ideia para como nós possível criar bridge para nós jovens, nós talento de nos isla para assim criar chance para na Holanda. Of den, mas bom bisa na Europa. Então assim nós temos a ideia, então nós brainstorm, nós assim é possível cabo dia mais, então se do nós é hamburger para se hopi mais bes, então criar mais oportunidade para nós talento na para a chance de vai Europa of Holanda. Então nós estamos êxito, me estou contente com me porta aqui na trobe agora aqui. Então, me estou contente para ver quanto jovens a schrijven, a doen mee, que men agora que nós trabalhamos para second success story. Giliandro Leona, scout e team manager do clube holandês ADO Den Haag, está presente na Bonaire esse man aqui para brindar seu aporte na campo de futebol e diferentes atividades deportivas. A atividade aqui tem rol importante no desenvolvimento de jovens de Bonaire, dando a oportunidade para crescer tanto deportivamente como personalmente. Mijn naam is Leroy van Dongen. Ik heb hier zelf ook jaren gewoond. Ik ken Jermaine al heel lang. We hebben samen heel veel dingen gedaan via de academie. Anything is Possible. We zijn hier vanuit Nederland gekomen om de kinderen hier een nieuwe kans te geven, te laten zien wat ze kunnen, laten zien hoe ze kunnen ontwikkelen op een goede manier met de juiste handvaten. Dus vandaag ben ik ook hier aanwezig om Guilherme te ondersteunen, advies te geven waar we op kunnen letten. En ik ben hartstikke blij hoeveel kinderen er zijn gekomen. Ik denk iets meer dan 100 kinderen. Daarvoor willen we natuurlijk alle sponsoren bedanken in de Bon, in het grote geheel. Want ja, we konden heel veel kinderen laten meedoen op deze manier. De Bucket, Juliaans, MCB, FFB, Fondation die Wigga die Number. En ja, door die sponsoren kunnen we heel veel doen voor de kinderen hier op Bonaire. Ook de kinderen die het misschien wat minder hebben. Dat hun ook een kans krijgen om mee te doen en hun kwaliteiten te kunnen laten zien. En wat vooral het belangrijkste is om plezier te hebben, respectvol met elkaar om te gaan. En aan het einde van de dag, iedereen heeft een droom. En wij hopen een steentje te kunnen bijdragen aan die droom te verwezenlijken. Anderson is een van de jongens die een droom had.
En die nu in Nederland zijn droom aan het najagen is. En ik weet zeker dat er nog veel meer kinderen hier op Bonaire zijn die die droom hebben. Alleen een eerlijke kans nodig hebben en we gaan proberen om die kinderen een kans te geven. We zijn hier van maandag tot en met donderdag. Elke dag van 9 uur tot 12 uur zijn we hier bezig met trainingen, spelletjes doen. Het belangrijkste is gewoon plezier maken. Plezier samen, respectvol met elkaar omgaan. En aan het einde van de dag is dat wat succes is. En dat de kinderen dat herinneren, dat we aan het einde van de kamp, als we ze vragen hoe heb je het gehad, dat ze zeggen ik heb het geweldig gehad, het was heel leuk. En ik hoop volgend jaar nog een keer mee te doen. En dat we ze kunnen motiveren om bezig te blijven.